Ja, op de horecabeurs BBB en Folie Culinaire, daar kun je van alles en nog wat proeven. Echt iets voor de gastronomen en met name voor de vakbranche. En je kunt bijvoorbeeld ook rijdend eten. Ja, hier niet in het Mac zelf, maar gewoon op straat, al proevend van het ene restaurant naar het andere. De gouden tijden van de horecabeurs in Maastricht liggen al jaren achter ons. Geen extra paviljoens meer naast overvolle beurshallen en niet meer massa's mensen uit heel het land. Tegenwoordig vindt de beurs plaats in oktober en niet in januari zoals vroeger het geval was. Het nieuwe bestaansrecht wordt gezocht in de EU-regio. Jullie hebben nu inspanningen gedaan om toch deze beurs weer nieuw leven in te blazen, in feite. Dat klopt. Wij zijn heel kritisch gaan kijken naar het model beurzen. Dat doen we altijd. Een beurs is een onderdeel van een totaalcommunicatie. Wij willen die totale communicatie voor onze klant beetpakken. Dus we hebben vooral gekeken naar de kwaliteit. En dat heeft ervoor gezorgd dat we 3 jaar geleden hebben gezegd, we gaan die beurs verplaatsen. Iedereen zei altijd, als je een beurs verplaatst, dan maak je hem dood. Wij hebben hier bewezen dat we door nadrukkelijk naar die kwaliteit te kijken, de beurs te verplaatsen naar het najaar, een andere productvoering toe te laten, dat we weer in een ontwikkeling zitten. Ja. Merk je dat ook aan de toeloop van bezoekers? Dat merk je aan de toeloop van de bezoekers. Daar waar we een dip gekend hebben door legio-factoren, zie je nu een sterk stijgende lijn. En hebben we gezegd, laten we daar ook eens het internationale component bij pakken. Dus over de grens heen kijken. De Belgische bezoeker is voor ons interessant. De Belgische exposant is voor ons interessant. Dus als MEC, maar zeker als BBB Folie Culinaire, moeten we internationaliseren. Hans, normaal komen die chefs hier om alleen wat dingen te demonstreren. Maar jij opent hier meteen een compleet restaurant. Ja, ze hebben helemaal aan mij gevraagd om inderdaad hier een pop-up restaurant te beginnen. Normaal zijn de voorlopers Amsterdam altijd, daar durven ze het altijd, hier durven ze het niet. Dus wij durven het wel. Want wat wordt hier dan geserveerd zoal? Ik heb voor smaakjes gekozen die een beetje uitdagend zijn, maar ook natuurlijk een beetje makkelijk zijn om hier te serveren. Want je wordt altijd gebekritiseerd. En we hebben wat handhapjes gedaan, dus een soesje zeg maar gevuld met krab en krablever. We hebben kleine sandwiches van ververne en citroen. We hebben natuurlijk het brood van Eindhoven. We hebben onze hitme natuurlijk erbij. We hebben een mooie gestoomde ganslever om te lepelen. We hebben gestoofde kalfsnek met kleine wangetjes erbij. We hebben wat brownie met cheesecake, allemaal lekkere dingetjes. Je doet het ook als ondersteuning van de beurs aan zich en als steun voor Maastricht. Je weet ook zelf ook, Jo, een paar jaar geleden toen we hier onze tweede ster mochten ontvangen, dan is daarna ook gelijk de Michelin afgeschaft. En is deze beurs heel erg naar beneden gegaan. Dus ik weet niet, we moeten er niet alleen Michelin nodig hebben hier om deze beurs te versterken. En ik denk dat Herman en ik wel met een heleboel leuke nieuwe kleine ondernemers en kleine mensen die leuke dingetjes neerzetten, weer het interessant maken om de mensen hierheen te halen. Alors vous êtes de Marseille, Exactement. n'est-ce pas? Et j'ai compris qu'après 1 an, vous avez déjà gagné une étoile Michelin, non? Exactement, oui. Au bout de quelques mois d'ouverture, nous avons eu une étoile au Michelin. Alors, nous avons été aussi salués par le Guide Jaune, aussi par le Goemio, oui. Par le World Organizer. Oui, on a eu de nombreuses récompenses. Et beaucoup de monde chez vous? Dans le restaurant? Dans le restaurant, oui, il faut compter à peu près 15 jours de délai de réservation pour la semaine, oui. Et 1 mois et demi pour les week-ends. Et qu'est-ce que est votre style personnel? Je pense que parfois, lorsqu'on cuisine, on fait des choses qu'on a déjà vues ou qu'on a déjà lues ou des fois goûtées. Oui. À un moment donné, il y a quelque chose qui se passe dans la vie d'un homme où il y a un changement très naturel qui se fait. Maintenant, je fais ce que je suis. Je fais ce que je réalise. C'est une cuisine bien évidemment plus que locale parce que je passe aucune commande. Ouais. C'est-à-dire ce sont mes propres producteurs qui m'amènent la marchandise. Ce n'est pas moi qui choisis la marchandise. Ouais.
Donc ça, c'était déjà une approche différente. Ensuite, on a 22 couverts, donc on fait vraiment du sur-mesure. 22. 22, ouais, 22 couverts. 12 personnes pour 22 couverts. Ok. Voilà. Et vous travaillez beaucoup avec des légumes? Oui, mais non, enfin, énormément bien sûr, parce que nous sommes sur un territoire quand même Marseille assez particulier, la Provence, énormément de légumes. Donc on a un territoire. Les poissons aussi, bien évidemment. Donc énormément végétal et marine, avec quelques touches, on va dire quelques touches animales, mais qui sont très rares.